Merciful, we understand upon the people, we don't love upon the street, they are making sacrifice. Jesus, they call upon you, we understand upon the people, we don't love upon the street, they are making sacrifice. Hallelujah. We understand from the people, we are the prophet from the sea, we are the peace of God. Jesus is calling, we understand from the people, we are the prophet from the sea, we are the peace of God. Jesus is calling. We understand from the people, we are the prophet from the sea, we are the sacrifice. Hallelujah. Amen.
Goedemorgen gemeente. Het is mij een bijzonder genoegen om vandaag weer met u het woord te mogen delen. En ik ben heel blij dat het vanaf vorige week weer fysiek kan. Het is echt een hele gekke periode geweest. En ik hoop dat de quality aan het afvlakken is, dat dat zo blijft. Dat we straks met nog meer mensen hier kunnen zijn. Ik wil het vandaag met u hebben over de waarheid. Wat is waarheid? Wat is de vraag natuurlijk. Ik weet niet van u, maar ik heb nog nooit eerder zoveel mensen of groepen mensen lijnrecht tegenover elkaar gezien als in het afgelopen jaar. We zagen het in de politiek, maatschappelijke issues en natuurlijk ook de hele kwestie van de pandemie, de wereldwijde pandemie. Je hoort een heleboel. En wat is de juiste aanpak om de besmettingen te voorkomen? De hele tijd was de discussie wel of geen mondkapjes. Dat begint nu weer een beetje op te laaien. En natuurlijk de kwestie van de vaccinatie. En dat maakt het voor mij persoonlijk toch wel een beetje spannend. De meesten van u weten dat ik vorig jaar iets langer dan 9 maanden in het buitenland heb gezeten voor de behandeling tegen kanker. En het is echt door de Heerse genade dat ik vandaag hier mag staan. Ja, ik heb 2 stamceltransplantaties moeten ondergaan. En ondanks de zware chemokuren moet ik zeggen dat ik heel weinig bijwerkingen heb. Ik heb er ook specifiek voor gebeden en heel wat mensen benaderd van ik bid alsjeblieft voor me. Omdat na de transplantaties kwam je in een zogenaamde dipperiode waar je eigenlijk je eigen bloed niet meer werkt vanwege de chemo's. En die transplantatie die ze net hebben teruggezet werkt nog niet, dus het is eigenlijk in een periode en dat wordt meestal in de documentaties aangegeven als zowel fysiek en mentaal heel zwaar. Maar God is groot en heeft ons echt daarbij gestaan. Maar dan terug op het stukje van de waarheid, want nu behoor ik officieel dus ook tot de risicogroep en moet ik heel goed gaan nadenken over de vaccinatie. Maar ja, wat is dan de juiste? Want topwetenschappers komen op heel tegenstrijdige conclusies wat betreft de vaccinatie op zich. En als je ook nog een keer de vaccinatie toestaat, welke is dan de juiste? In hoeverre wordt de DNA wel of niet aangepast? Daardoor brengen de mogelijke lange termijn effecten de mensheid in gevaar. En als je niets doet, niet vaccineert, krijg je dan niet een exponentiële groei van de besmettingen en gaat de mensheid toch eraan onderuit. Heel moeilijk. En andere gaan een stapje verder die zeggen, er is helemaal geen pandemie. Allemaal fake. Allemaal fake geleid door Bill Gates en zijn compagnons om ons een teken van het beest te geven. Dat na agenda van. Maar weer anderen zeggen, nee, dat is helemaal niet waar, want Bill Gates liefert juist een behoorlijke bijdrage aan de wereldgezondheidszorg. En alle 2 groepen hebben een documentatie, hebben zelfs video's om hun punt te maken. Maar ja, bij video's moet je vandaag de dag ook denken aan deepfake. Waarbij je iemand iets kan laten zeggen, een opname van hem maakt, zonder dat iemand ooit in je studio is geweest. En je kan hem alles laten vertellen met deepfake. Dus is het voor ons heel moeilijk om te weten wat is waarheid en wat niet. En dat is wat we vandaag eigenlijk met u willen bespreken. Maar staat me toe om eventjes voor te gaan in gebed. Mag de God en Vader, we danken u, Heer. We danken u, Vader, dat we vandaag
hier met elkaar bijeen moeten zijn om te praten over wat waarheid nou is. Wilt ons leiden hierbij, Heer. Mij op de juiste woorden in mijn mond leggen. En ik bid voor opende harten, Heer, dat we zo samen ons hierover moeten buigen. Dat vragen wij u in de wonderbare naam van uw Zoon Jezus Christus. Amen. Okay. Goed. Als we het hebben over waarheid, dan hebben we het ook over informatie. Informatie wordt gepresenteerd en die informatie kan waar zijn of niet. Soms kan je zeggen, wel, ja, het is een grijs gebied, het is een beetje waar of een beetje niet. Kunnen we dat doen? Om het geheel een beetje overzichtelijk te maken, willen we het gaan opsplitsen in 4 categorieën. Ik benoem die eventjes en daarna gaan we er wat dieper op in. De eerste categorie, dat is de absolute waarheid. Niks nog fout daarbij. En daar zit natuurlijk Gods woord, de Bijbel. De tweede categorie, daar zit informatie en op basis van de beschikbare data lijkt dat waar te zijn. Maar misschien komt er over een tijd, over een paar maanden, over een paar jaar, komen er andere feiten naar boven. En die zien van, hé, wacht even, wat we eerst zagen als waarheid, blijkt nu niet het geval te zijn. De derde categorie, dat is informatie die niet waar is, maar wij zijn ons er niet van bewust. We sturen het door, want we gaan ervan uit als aan het klopt. En de laatste categorie, dat naar Fayatori. Dat zijn de echte leugens, misleidingen, etc. Goed, laten we alvast kijken naar de eerste, de absolute waarheid. En dat is natuurlijk wat de Bijbel zit. In nummer 23 staat, God is geen man dat hij liegen zou. Met andere woorden, als God bestaat en de Bijbel zijn woord is, dan is dat de waarheid. En deze waarheid die in de Bijbel zit, die zullen we steeds gebruiken als maatstaf om andere waarheden of andere informatie te toetsen op de waarheid. Maar als het informatie betreft waar de Bijbel niets over zegt, bijvoorbeeld u wilt de auto kopen, maar nou in een Toyota Marokko ligt voor, dan hoef je de Bijbel niet open te slaan, want je gaat er niks in vinden die jou daarover kan zeggen. Je zal het dus dan moeten hebben van de verkopers of van de fabrikant, of je gaat iemand moeten vragen die zo'n auto rijdt, dat geeft van maakt. Maar als het gaat over zaken die wel duidelijk in de Bijbel zijn aangegeven, dan is de Bijbel altijd de maatstaf, de absolute autoriteit. Als bijvoorbeeld staat geschreven in de Bijbel dat Jezus is gestorven en op de 3e dag is opgestaan, maar iemand anders die vindt van nee, is niet waar, het zijn die apostelen, de man komt elkaar, de man zit aan complot, de man levatori, nou, dan is het heel snel, de Bijbel vertelt de waarheid. Maar ook op andere maatschappelijke kwesties kan je ook zeggen van, kunnen we de Bijbel als maatstaf gebruiken. Als de Bijbel aangeeft dat God ons geschapen heeft als man en vrouw, 2 geslachten, man en vrouw, en u moet een formulier invullen waarbij er gevraagd wordt wat voor geslacht heb je, man, vrouw of anders, dan is dat geen waarheid. Je zou kunnen zeggen, de mensen die dat formulier hebben opgesteld, je zou kunnen zeggen, wat is uw geaardheid? Dat kan. Maar geslachten zijn er maar 2. En waarom? Omdat de Bijbel dat zegt. En natuurlijk ook omdat we kunnen zien, om ons heen, zowel bij de mensen als bij de dieren. Maar als wij er prat op gaan, dat de Bijbel de absolute waarheid is, dan moeten we er wel zeker van zijn. 1, dat God bestaat. En 2, dat de Bijbel zijn woord is. Maar hoe kunnen wij er zeker van zijn dat we op de juiste weg zijn? Want de passie. Ja? Wij kunnen namelijk geen menselijk bewijs leveren dat God bestaat. Want als we dat zouden kunnen, dan zijn wij van een hogere orde dan God zelf. Soms zie je hele mooie sites waarmee ze zeggen van de wetenschap bewijst dat God bestaat. Leuk, maar de wetenschap kan dan ook bewijzen dat God niet bestaat. Als je het aan een andere wetenschapper vraagt. Is God dan aan? Denk het niet. Ja? Dus op een bepaald moment komt het op een stukje acceptatie. En wij moeten natuurlijk tot een bepaalde mate erover gaan beredeneren, maar het begint met de acceptatie van Gods woord. Maar in Petrus 3, 1 Petrus 3 vers 15 worden wij ook aangemoedigd als er staat, maar heilig de Christus in uw harten als Heere. Altijd bereid tot verantwoording aan al wie u rekenschap vraagt van de groep die in u is.
toch met zachtmoedigheid en vrezen. Met andere woorden, als iemand u vraagt van waarom geloof jij in God, dan kan je natuurlijk, mag je erover nagedacht hebben en mag je ook wat argumenten naar voren brengen. Van op die en die en die reden volg ik Jezus Christus en niet de Flying Spaghetti Monster of iets of Thor of whatever. En u kunt een heleboel argumenten bedenken, ik noem een paar eventjes hier. Volgens de Bijbel is God de schepper van hemel en aarde. En dat is ook de meest logische verklaring. Want wij hebben hier materie. Dus dat betekent dat iets dat die materie gemaakt heeft, zelfs geen materie kan zijn. Want anders was het eruit. Dus dan klopt dat niet. Dus wij geloven in een immateriële God die alles geschapen heeft. Maar de andere mensen die niet in God geloven, die willen u ervan overtuigen dat er niets was. Helemaal niets. En dat is geëxplodeerd en dat heeft alles teweeg gebracht. Daarom moet je een heel groot geloof hebben. Stel u voor, u gaat naar een of ander vogelaarshow en die vogelaar haalt een konijn uit zijn hoed. Nou, u weet niet hoe hij het heeft gedaan, maar u bent ervan overtuigd dat hij kies niet. Want een konijn komt niet uit zichzelf. Wat zo pak, boem, amandore dat. Echt niet. Maar als je diezelfde mensen lang genoeg prest, moeten zij toegeven dat 14 miljard jaar geleden niets, alles heeft gemaakt, inclusief vogelaar en zijn hoed en zijn konijn. Die zijn allemaal uit het niets ontstaan. En dat kan gewoon niet. Dat gaat ook tegen alle natuurwetten in. En over wetten gesproken, waar komen die vandaan? Want een wet is niet iets materieels. Je kan niet zeggen van ik ga een kilo van logische wetten kopen. Dat niet bestaan. Maar behalve logica heb je ook dingen als het ontstaan van informatie, absolute moraliteit, maar ook zaken zoals liefde. Die zijn niet te verklaren als alles om ons heen alleen maar uit energie en materie zou bestaan. Gewoon wat chemische reacties en dat is wat we hier aan het doen zijn met elkaar. Als er een grote God is, een immateriële God, dan kan je deze zaken wel verklaren. Een ander argument dat je zou kunnen gebruiken is dat het hele universum, de processen in het universum en ook op aarde, dat die zo verschrikkelijk nauw op elkaar afgestemd zijn. Dat het absurd zou heten als dat puur toeval is. Als je kijkt naar de afstand tussen de aarde en de zon. Als je een beetje dichterbij was naar de zon, hoe ben je als je een beetje verder was, hoe ben je bevries. Het is helemaal precies afgestemd. En zo zijn er een heleboel factoren dat het echt niet zou kunnen dat je zegt van dat je explosie hebt gehad. En in die hele ruimte per toeval alles helemaal netjes op zijn pootjes terechtgekomen. Dus zo kunt u argumenten aanhalen. Nogmaals, u kunt niet bewijzen dat God bestaat. Maar u kunt aan de hand van die argumenten wel zeggen van nou, voor mij is dat duidelijk genoeg. Maar als we zeggen dat God bestaat, dan is de vraag welke God. Want er zijn een heleboel mensen die daar hun eigen mening over hebben. De ene zegt dit is de weg, de ander zegt dat is de weg. En helaas kunnen ze niet allemaal tegelijk waar zijn. Er is één waarheid, that's it. En we kunnen dus wel bijvoorbeeld de geschriften gaan bestuderen van de verschillende religieën, de verschillende ideeën die men daarover heeft. En als wij bijvoorbeeld kijken naar de Bijbel en die gaan vergelijken met andere boeken, dan zijn er een paar criteria die we ook zouden kunnen stellen om te zien van hey, is het waar? Ja, dan nee. Een van de zaken is bijvoorbeeld profetieën. Als er profetieën zijn opgenomen in het boek, maar ze komen niet uit, nou dan is dat zeker niet van God. Want God, hij is de alfa en de omega, het begin en het eind. En dat betekent dat hij geen fout kan maken, dat hij het niet heeft gezien vooraf wat er gaat gebeuren. En de Bijbel is vol van profetieën die echt allemaal precies uitkomen. Dus dat is weer een sterk punt waarbij we zeggen van de Bijbel aan ons Marzani. Ook mogen we stellen dat de Bijbel geen wetenschappelijk boek is, daar is het niet voor bedoeld. Maar waar er gesproken wordt over wetenswaardigheden, nog lang voordat de mens het ontdekt heeft. En als hij uitkomt, of precies in lijn zit, dan mag je ook wel zeggen van hé, het is Nagadotori. Omgekeerd, als men beweringen doet in andere geschriften, en wanneer we zo ontdekken, komt het helemaal niet uit, of het is helemaal anders, dan kan je dus ook weten dat het niet waar hoeft te zijn. Zo staat er bijvoorbeeld in Job 26,
dat God de aarde aan het niets hangt. Nou, in de tijd van Job, ja, de man had nog een idee van hoe dat ding er allemaal uitzag. Vandaag de dag sturen mensen naar Space Lab en in de ruimte en we maken met de satellieten mooie foto's. En we zien inderdaad dat de aarde in het niets hangt. Terwijl men dat vooraf niet had kunnen weten. En hoe zit het bijvoorbeeld met de hygiënische wetten? Uit de boeken Leviticus en Deuteronomium. Hoe je besmettingen kan voorkomen. Dat staat er daar allemaal. Zelfs gedetailleerd hoe je een grote boodschap moet gaan doen. Dat je een schopje moet meenemen, dat je buiten legerkamp moet gaan. Daar dat ding doen. Nou, nog een paar 100 jaar geleden deed men het gewoon vanuit het rand met bonkalai. Op straat. En dan krijg je cholera en weet ik wat voor ziektes allemaal. Ja? De Bijbel is daar al heel duidelijk over geweest. Dus dat geeft ons ook weer confidence van, een woord over Masra, daar mogen we op vertrouwen. Archeologische vondsten, dat zijn ook dingen die we kunnen gebruiken om een boek te toetsen. Als dat boek zegt van, daar was er een stad, dan hebben we diki, maar even niks. Kaldomus diki moro dipi minasabi. Maar als de Bijbel zegt van, daar is Sodom en Gomorra geweest, en uiteindelijk met archeologische vondsten komen ze op die locaties, en nog veel meer, dan mogen we weten van, wauw, heel mooi. Maar, helaas komt het ook voor dat wij als christenen een heleboel discussies hebben over wat er in die Bijbel staat. Want de Bijbel is dus waar, maar hoe moeten we zaken interpreteren die in de Bijbel staan? Mogen we wel of niet in tongen praten? Zijn er nog profeten in deze tijd? Komt de Heer voor of na de verdrukking? Een heleboel items waar we elkaar het leven zuur kunnen maken. En dat is ook de reden waarom je vandaag de dag ook heel wat denominaties ziet. Maar als wij accepteren dat de Bijbel de waarheid is, van kaf tot kaf, dan moeten we elkaar natuurlijk de ruimte kunnen geven. Ja? Uiteraard moet het natuurlijk over, wanneer we het hebben over de essentiële doctrines, dan moeten we wel op één lijn zitten. En als iemand beweert dat bijvoorbeeld Jezus geen God is, dan hebben we wel een probleem. Ja? Want dat is natuurlijk het allerbelangrijkste van Gods woord. De redding van de mens door het offer van Jezus Christus. Het geloof daarin en de acceptatie van zijn offer, dat geeft ons garantie op het eeuwige leven. En als we het eeuwige leven voor ons zien, eeuwigheid, dat is een schril contrast met de korte tijd die we hier mogen zitten als we 100 of 120 jaar zouden mogen worden. Het is niets in vergelijking met de eeuwigheid. Dus waarom maken we ons druk over zaken hier op aarde? Goed beschouwd is al het andere eigenlijk van minder belang. Als we nu een zeer gezegend leven hebben, of onder geweldige verdrukking hier moeten gaan, laten we de Heer dankbaar zijn voor het volbrachte werk aan het kruis. En laten we ons richten op het allerhoogste geschenk, het eeuwige leven in nabijheid van onze hemelse Vader. We lezen het ook in Colossense 3. Als u nu met Christus opgewekt bent, zoek dan de dingen die boven zijn, waar Christus is, die aan de rechterhand van God zit. Bedenk de dingen die boven zijn en niet die op de aarde zijn. Tuurlijk, we zijn hier met elkaar en we willen het zo gezellig mogelijk maken. Maar nog had hij eerder toen ze voor. Laten we ons focussen op wat er komen zal. Samenvattend kunnen we van deze eerste categorie, de absolute waarheid, kunnen we dus stellen dat Gods woord waarheid is. Maar Gods woord, dat is Jezus zelf. Want er staat in Johannes 1, in het begin was het woord en het woord was bij God en het woord was God. En verder zegt Jezus in Johannes 14 vers 6, ik ben de weg, de waarheid en het leven. Niemand komt tot de Vader dan door mij. Dus behalve de informatie die we met elkaar kunnen delen, om te zien als dat wel of niet de waarheid is, mogen we stellen dat de ultieme waarheid een persoon is. En dat is Jezus Christus. Even een slokje drinken hoor. Goed. Nou, dan gaan we naar de tweede categorie. Dat is informatie die waar is op basis van de huidige beschikbare data. En op termijn, na een tijdje, kunnen er andere zaken naar voren komen die jouw eerste bevinding of jouw eerste conclusie teniet kunnen doen.
Laten we denken aan een rechtszaak. Alle bewijzen wijzen uit dat meneer A een mandaat plegt feit. Meneer A blijft ontkennen en hij tekent hoger beroep, maar helaas ook een hoger beroep. Sorry, Brada, alles getuigen, bewijzen, alles. Junaman. Dus we gaan jou eventjes in de bak zetten. Dat is niet goed natuurlijk, hè? Oké. Dus de goede man die moet gaan zitten. Maar na een paar jaar komt men toevallig een DNA-spoor tegen. En nu blijkt dat meneer B pleegt feit. En meneer B bekend. Dus dat is nu de nieuwe waarheid. Die eerste waarheid dat meneer A dat had gedaan, die bestaat niet meer. Ja? Dus het zijn waarheden waarbij, afhankelijk van de beschikbare data, je andere conclusies zou kunnen trekken. En grote delen van de wetenschapsbeoefening zitten in deze categorie. Middels experimenten kan men zaken vaststellen en alle twijfel weghalen door die experimenten nog een keer te doen. Deze staat van je werkelijk als een boom. En als het onder dezelfde omstandigheden altijd dezelfde output geven, dan beschouwen we dat als waarheid. Maar op termijn kan er misschien iemand anders komen en die zegt van, hey, wacht even, wat we 150 jaar terug zo hadden gedaan, nu hebben we andere middelen, nu hebben we grotere microscopen, dus wat je toen als waarheid zag, klopt niet meer. We zien het bijvoorbeeld heel lang terug, toen men dacht dat de zon om de aarde draaide. Dat was de visie van toen. En op zich kan je eigenlijk wel voorstellen dat men zo zou redeneren, want je ziet elke ochtend in het oosten gaat de zon op. 's Middags aan mij zeggen, het race maand aan mij komen bakken. Dus wat zou je redelijk logische conclusie kunnen zijn? Hij draait om ons heen. Totdat ergens in de 16e eeuw Copernicus met een andere theorie komt van nee, het is niet de zon die om de aarde draait, maar de aarde en de planeten die draaien om de zon. En nu blijkt dat de waarheid te zijn. Dus die waarheid in deze categorie, dat is niet absoluut. We zien het ook bij de historische wetenschap. Ik weet nog, als kleine jongen heb ik altijd geleerd dat Christopher Columbus, die heeft de Amerika's ontdekt in 1492. Hij was de eerste Europeaan die hier naartoe gekomen is. Vandaag de dag zegt men van, no boy, je hebt een zekere Leif Erikson, die is 500 jaar voor Columbus hier gekomen. Heeft die voet op Noord-Amerika gezet. Dus wat we altijd als waarheid hebben gezien, gaat nu aan de kant en we hebben een nieuwe waarheid. Het grote verschil tussen categorie 1 en categorie 2 is dat we hier te doen hebben met zaken die dus met de tijd veranderen. En eigenlijk is dat niet verkeerd. Want daardoor is er progressie mogelijk. De historische wetenschap die wordt steeds nauwkeuriger door middel van alle fondsen die men doet. En door de experimentele wetenschap, dan krijgen we ontwikkeling van zoveel mooie dingen, nieuwe medicijnen, nieuwe technische spullen. Het wordt allemaal beter en beter. Helaas krijgen we ook met die verandering dat ook maatschappelijke issues veranderen. Zaken die we vroeger zagen als van, hey, dit zijn onze waarden en normen. Ja, daar kijken we nu heel anders tegenaan. Nieuwe waarheden. Het is dus heel belangrijk dat we de Bijbel, Gods woord, als anker kunnen gebruiken voor onze waarden en normen. Want dat verandert niet. Dat is allemaal fassie, helemaal. Daar moeten we altijd van uitgaan. Dan gaan we naar de derde categorie. Daar zitten informaties die niet waar zijn, maar waar wij ons niet van bewust zijn dat het om onwaarheden gaat. Denk maar aan de vele berichten die u via social media krijgt. Je krijgt een of andere app van tante Joosje. En aangezien je tante Joosje kan vertrouwen, dat je rekent dat hij aan boem. En het betreft medische informatie, belangrijke medische informatie om de coronapandemie de kop in te drukken. En aan het eind van het bericht wordt je ook nog geadviseerd om het voor iedereen door te sturen. Dus in denk je maar, pap, zet een bericht door aan al je contacten. Dan heb je jouw deel gedaan. Helaas is het soms niet eens dat de informatie verkeerd is. Soms is het zelfs gevaarlijk. En geef je mensen instructies om iets te doen of iets te drinken of iets niet te doen. En kan je andere mensen gigantisch in de problemen brengen. Jammer dat wij als christenen dat ook doen. Dus het advies is, laten we de informatie die op ons afkomt goed toetsen. Kijken van klopt het wel, klopt het niet. En als je twijfelt, dan zijn we door. Want die kan potma een probleem.
In deze groep, deze categorie van zaken die niet waar zijn, kunnen we ook de evolutietheorie plaatsen. Dat is informatie die al een kleine 160 jaar wordt verspreid. Vanaf Charles Darwin is het heel populair geworden. En het gros van de mensen die het verspreiden, gaan ervan uit dat het de waarheid is. Want ik heb het geleerd op school. Dus ik geef het door. En die onderwijzer die me dat heeft gegeven, ja, dat is een doodeerlijke vent geweest. Dus waarom zou hij voor mij liegen? Dus waarschijnlijk klopt die informatie allemaal. Maar wij kunnen stellen dat het onjuist is, omdat de Bijbel gebruikt wordt als maatstaf. En daarmee gaan we dus die waarheid toetsen. Als de evolutie bijvoorbeeld zegt dat we afstammen van aapachtigen, en over een proces van miljoenen jaren zijn ontwikkeld tot wat we nu zijn. Maar de Bijbel zegt van nee, we beginnen met een echtpaar, Adam en Eva. En iedereen is van hun, dat zijn wij afstammelingen van Adam en Eva. Nou, dat zijn er twee stukken informatie die niet alle twee tegelijk waar kunnen zijn. Het is of het een of het ander. En we hebben gesteld, de Bijbel, dat is de absolute waarheid. Dus heel simpel, atarano kan dit roepen. En gelukkig zijn er ook nog heel wat wetenschappelijke waarnemingen vandaag de dag, die ook nog een keertje supporten dat we allemaal van één koppel afstammen. Zo heeft men bijvoorbeeld met DNA-onderzoek kunnen aantonen dat de Y-chromosomen van vader op zoon worden overgebracht en zo kan men een stamboom maken. En wat blijkt? Alle mannen komen uiteindelijk van één man, een paar duizend jaar terug. En op dezelfde wijze kan je van een vrouw ook via DNA hun geslachtsregister bepalen. En ook daar blijkt dat we allemaal van één vrouw afstammen. En zelfs de seculiere wetenschap onderkent dat. Maar zeggen ze, Adam en Eva, dat niet. Er waren heel wat mensen, of half mens, half aap. En op een gegeven moment, bijna allemaal dat deden. En dan was het ook en vandaar zijn we vandaag de dag hier, de zogenaamde bottleneck-theorie. Andere zaken waar we ook gechallenged worden in deze categorie is bijvoorbeeld de vloed van Noach. Waarbij de Bijbel heel duidelijk zegt, in Genesis 7, dat alle bergen over de hele aarde, onder de ganse hemel, die waren bedekt met water. Alle bergen, dus nou een wereldwijde vloed. De tegenpartij zegt dat nou boy, want dan Bijbel via uno gebruiken man dat die. Dus zij moeten natuurlijk ook een verklaring geven voor die fossielen. Dus ze zeggen wel, er was wel water hier en daar, want dat kunnen ze niet ontkennen. Als je kijkt naar alle dingen als Grand Canyon, een heleboel plaatsen waar je ziet dat water met dit soort sporen dat. Zij gaan ervan uit dat het lokale vloedjes zijn geweest. Hier een keertje, daar een keertje, daar een keertje. Wij mogen het gewoon stellen van, de Bijbel zegt dat het wereldwijd was, dus het was wereldwijd. Period. En ook hier mogen we weer dankbaar zijn dat er waarnemingen zijn die dat ook staven. Als je nagaat dat op de top van de Himalaya-gebergte, de hoogste berg ter wereld, zijn er fossielen, miljoenen fossielen, die uit de zee afkomstig zijn. Hoe zijn die op die top gekomen? I don't think so. Ja? Dus dat geeft ons de garantie dat, dat wat in de Bijbel geschreven staat, dat dat ook zo klopt. Maar ook al waren die aanwijzingen er niet, we moeten er steeds van uitgaan dat de Bijbel de waarheid spreekt. Want als dat niet het geval is, als we geen absolute autoriteit hebben, wat is er dan wel? Als de Bijbel niet klopt, zou we gebruiken. Dan krijgen we de situatie zoals het staat in Richteren. In die dagen was er geen koning in Israël en iedereen deed wat juist was in zijn ogen. We hebben dan geen maatstaf meer. En alla mij doen en mi vind ik me kon dat beri wan klap omdat mi vind ik dat moet doen. En dan krijg je natuurlijk de meest gekke situaties. Als we de Bijbel hebben, dan kunnen we onszelf op het spoor blijven houden. Een ander item, wat helaas ook weer door heel wat christenen eigenlijk een beetje wordt gesupport, dat zijn complottheorieën. Heel jammer, maar die komen er. En het lukt niet altijd om met de Bijbel alle complottheorieën te weerleggen, want nogmaals, als het iets betreft dat niet in de Bijbel staat, dan moeten we het op een andere manier benaderen. Maar we kunnen wel wat technieken toepassen om een complot te herkennen. Van in hoeverre is er werkelijk een complot of in hoeverre een theorie, een theorie.
Meneer Jim Warner Wallace van Cold Case Christianity, die is een detective geweest, is ondertussen gepensioneerd. Maar zijn specialiteit was cold cases, zaken die al jarenlang verlopen zijn en dat toch, aan mij lost hem maar op. En hij heeft wat criteria opgesteld, wat je zou moeten doen als je een succesvol complot wil doen. Dus je dan man en je pleegt gewoon feit, wat heb je nodig? En we gaan dat even bekijken en we gaan het plaatsen tegen de opstanding van Christus. Want de apostelen die werden ervan beschuldigd dat het allemaal fake was. Dat Jezus helemaal niet is opgestaan uit de dood en dat de apostelen samen zijn gekomen en de man dacht van, heren, we hebben 3 jaar van onze tijd hebben we achter iemand aangelopen, we dachten dat het God was, no, de man kera man. Dus hoe is die vadong? Maar, weet je wat we gaan doen? We gaan vertellen dat we hem hebben gezien. Dat we met hem hebben gesproken, dat we met hem hebben gegeten. Dat probleem los op. Ja toch? Want daar. En dat is een mogelijkheid, maar de vraag is in hoeverre is dat realistisch? Ja dan nee. En dat gaan we dan even kijken. Hij zegt, eerste criteria is dat je het minimaal aantal deelnemers moet hebben als je een complot succesvol wil laten zijn. Als Petrus in zijn eentje is en hij zegt van, ik heb de Heer gezien. En wat dan? Nou, dan kan hij dat jaren blijven herhalen van Miwansing. En de rest zegt van, maar broer, is dat niet? Maar als je nu met een groep van 12 man bent, dan is het natuurlijk wat moeilijker. Want alle 12 moeten precies diezelfde leugen zeggen. En dat is ingewikkelder. Probeer het maar met 3 of 4 man. Ja toch? Minanga neef Henkie voeren naar buurman. En ik heb het, als ik alleen was, had ik die kip opgegeten en niemand wist het. Nu heb ik het samen met Henkie gedaan. Dus manga Henkie moest hem aftakken. If buurman komt, hij moet we moeten, die leugens worden groter en groter en groter. Laat staan met een groep van 12 man. Een ander criteria, zegt Jim Wallace, dat er goede communicatie moet zijn tussen de partijen. Dus wie moet man bellen, Henkie, dat ik zou het helemaal met je schoten rijken. We moeten ons verhaal kloppend kunnen maken. Nou, de apostelen, die waren niet gezellig in één plekje bij elkaar, die 12 apostelen. Ze waren duizenden kilometers van elkaar verwijderd. En ze hadden geen WhatsApp of Facebook om hun verhaal met elkaar op één lijn te krijgen. Dus hoe zou Thomas, die in India zit, weten wat Matthäus in West-Afrika heeft gezegd? En te demanderen naar Thomas en Matta Bradabi Taki, want alle tramatak ik ba, you want it. Ja toch? Dus Thomas rekent dat ik die dit allemaal van in bades. Laatste categorie, een voor de laatste criteria, is dat je de tijd zo kort mogelijk moet hebben. Als je iets hebt gedaan en je moet die leugen maar heel kort houden, dus niet voor buurman, maar buurman gaat volgende week naar Holland, dus ik moet maar een week uit zijn buurt blijven, dat probleem los op. Maar als buurman dag in dag uit, maand in maand uit, aan mij dan moeilijk met dat even voor jongen. Dan wordt het moeilijker. Hoe lang zouden de apostelen die leugen moeten vasthouden? Een paar weken? 60 jaar. 60 jaren lang zouden ze die leugen moeten vasthouden dat zij de Heer hebben gezien. En dat ook nog in combinatie met drukstelling. Want dat is de laatste criteria. Er moet geen drukstelling zijn. Als men zou zeggen tegen de apostelen van jullie hebben hem gezien, mijn breedje, man, mooi probleem dat dit. Maar nu krijgen we een situatie dat het christendom begint te groeien. En de Romeinen die zeggen van, hey, wacht eventjes, dat is wel moeilijk. Dus we gaan die kern, die jongens, die apostelen, we gaan die maar goed onder druk zetten. En 11 van de 12 apostelen, die sterven de marteldood. Nou, nu zijn er genoeg mensen die voor een leugen sterven. Denk maar aan al die zelfmoordaanslagen. Het verschil is echter dat zij ervan uitgaan dat ze voor iets goeds doodgaan. De mannen gaan ervan uit dat ik nou alleen. En ze gaan ervan uit dat ze een geweldige beloning zullen krijgen. Maar hier heb je apostelen die een complot hebben gesloten met elkaar. Alleen voor Purupti Shing. Want je hebt 3 jaar van je tijd heb je verdoemd. En nu ga je met je leven ervoor betalen. Nou, ik kan me voorstellen dat misschien 1 of 2 toch zeggen van, hey, I know you can't hear me. Maar niet 11. Dus het is mogelijk dat deze apostelen een complot hadden gesloten, maar het is niet waarschijnlijk. Als we dus eventjes weer reviewen,
Wat heb je nodig voor een succesvol complot? Minimaal aantal deelnemers. Goede communicatie tussen de partners in crime. Zo kort mogelijke tijd. En geen drukstelling. Als je die 4 ingrediënten hebt, dan kan je ermee uit de voeten. En laten we nu eventjes kijken naar de conspiracies die we vandaag de dag zien. Je hebt mensen die beweren dat de COVID-pandemie fake. En dat ook. Lee. Echt waar, lee. Maar dat betekent dat de tenten die we zien bij KKF en Wanica ziekenhuis, is allemaal gewoon voor de grap. Hebben ze het daarop gezet. En die mensen die hun goedhuis laten om 7 of 14 dagen daar in een hete tent te gaan zitten, just for fun. Belangrijke operaties uitstellen. Ja, eigenlijk hoefde het niet, want er is geen pandemie. Maar we doen allemaal om een beetje kracht erachter te zetten. En niet alleen in Suriname. Wat about Amerika? Dan zie je koelcontainers daar staan en die lijken worden in koelcontainers gezet, omdat de mortuaria chockvol zitten. Maar als er geen pandemie is, dat betekent dat de eigenaren van de koelcontainers, de werkers van de mortuaria, allemaal acteurs. Allemaal zitten in een complot. Kan, maar niet waarschijnlijk. We zien het bij onze achterburen ook, waar mensen met graafmachines begraven moeten worden. En toch nog zegt de president daar, nou maar, lauw, nee, afkregen met wel op bari. Ja? Zo kunnen we een complot herkennen. En wij als christenen moeten daar voorzichtig mee zijn, om dat ook niet zomaar door te sturen. Want het probleem is niet eens dat, ja, ik heb een bericht van meneer A of meneer B of broeder A of zuster B gehad. Maar op het moment dat ze zien dat je zulke informatie achteraan loopt, als waarheid ziet, en je gaat nu praten over de redding van Jezus, dan moet je verwachten, als Sansa je tak dat als een lee, dan waarom in brief you know nooit over Jezus. Dat is dus de hoofdreden waarom we daar voorzichtig mee moeten zijn. Dan komen we bij onze laatste categorie. Informatie die niet waar is en waar we ons van bewust zijn. Litori. En dat wordt natuurlijk geïnitieerd door de devil himself. We lezen over hem in Johannes 8. Die was een mensenmoordenaar van het begin af. En staat niet in de waarheid, want er is in hem geen waarheid. Wanneer hij de leugen spreekt, spreekt hij vanuit wat hemzelf is. Want hij is een leugenaar en de vader van de leugen. Zo is een litori. En het begint natuurlijk allemaal in Genesis 3, waar Satan Eva kan overhalen, kan misleiden om het verbod dat de Heer heeft gesteld, om die te overtreden. En uiteindelijk neemt ze haar man ook mee in die tori. Dus ook dat is een stukje waarheid, de waarheid hoe de leugen begon. We hebben bij de vorige categorieën, bij de derde categorie hebben we gesproken over complottheorieën. Maar dat betekent niet dat er helemaal geen complotten zijn. Die zijn er, legio. En de grootste is natuurlijk de Satan, die probeert onze relatie met de Heer niet te doen. En daar gebruikt hij een heleboel mensen als marionetten, die het soms niet eens van bewust zijn dat dat aan de gang is. Maar bij heerschaakspel, in Luku pot de pionnetjes vindt dat van pressie. En mensen worden daar helaas voor misbruikt. Soms heel subtiel, net als de evolutietheorie, waar velen makkelijk worden meegenomen en daardoor op den duur kunnen gaan twijfelen aan Gods woord. We hebben dat in de vorige categorie besproken. Je verspreidt informatie, maar je bent je er niet van bewust dat het valse informatie betreft. Maar soms gebruikt de Satan mensen om dat ding te initiëren. Om keihard de leugen neer te zetten, om uiteindelijk jou het gevoel te geven dat die theorie allemaal klopt. 2 voorbeelden wil ik aanhalen. In 1915 heeft men een schedel gevonden. Het bewijs dat de mens van aapachtige afstamt. Want die schedel, dit was echt duidelijk te zien dat het de overgang was tussen een aap en een mens. Wat blijkt na 40 jaar? Dat het een grote hoax is geweest. Men heeft de schedel genomen van een mens en de kaak en tanden van een orangutang. En hebben ze die tanden ook nog een keertje bijgeveld, dat het er iets menselijker uit zou zien. Met chemicaliën hebben ze de botten bewerkt om er oud uit te zien. Maar 40 jaar lang was dit, de Piltdown Man wordt die genoemd,
werd gebruikt als proef voor de evolutietheorie. Nou, hoeveel christenen zijn misschien niet in die 40 jaar van hun geloof afgegleden? Omdat ze gegeven moment zien van, wacht even, dit klopt. De evolutie klopt, dus dan is Genesis niet meer de waarheid. En als ik geen absolute waarheid meer heb, dan kan het gebeuren, helaas, dat mensen van hun geloof afgaan. Maar op dat moment was het nog niet eens zo erg. Velen van u zullen dit misschien al een keertje gezien hebben ergens in een biologieboek of zo. Nou, dit hier is van Ernest Haeckel. En meneer Haeckel, die leefde in dezelfde tijd als Charles Darwin. En hij probeerde een bewijs te leveren dat de evolutietheorie klopt. Hij was zelf bioloog, dus hij heeft mooie tekeningen gemaakt van het proces wat er gebeurt tijdens de zwangerschap, tijdens de embryonale fase. En dan heeft hij van een vis, een salamander, een kip, een varken, een heleboel diersoorten. En de mens heeft hij daar, die mens is de laatste natuurlijk, heeft hij daar op een rijtje gezet. En zegt hij van, zie je wel, in dat proces, als embryo, maken we de hele evolutie mee. Want we beginnen allemaal als een visachtig wezen. Na een paar jaar zijn zijn collega's ook gaan kijken van, je wacht even, Sama Ernest leggen dat en het klopt. Boven zijn de tekeningen van Haeckel en onder zijn de echte embryo's. Foto's van de echte embryo's. Dus of meneer Haeckel er bij mij tekenen of aan mij liep ik er als negro. En in 1874 bekent Ernest Haeckel dat hij heeft gefraudeerd. Dat hij bewust verkeerde informatie heeft gezet. Dat hij de waarheid heeft verdraaid. En jij zou denken van, als men hem zo de man kiest, maar hittere, allemaal bekend, dus we gebruiken deze informatie nooit meer. 110 jaar daarna werd het nog gebruikt in onderwijsboeken. 110 jaar daarna. Zelfs recentelijk nog in het blad Nature in 2010 verscheen het nog op de voorkant. Als te zijn bewijs voor de evolutie. Terwijl we weten dat het niet klopt. Dus zo zie je dat zaken geïnitieerd kunnen worden. Keiharde leugen. En dan gaan wij op school er gewoon mee aan de slag. En dan weet ik aan van het zal wel kloppen, het zal wel kloppen. Maar het klopt niet, omdat Gods woord zegt dat het niet klopt. Maar voordat wij de beschuldigende vinger wijzen naar iedereen die zaken verkeerd doet, moeten we natuurlijk ook naar onszelf kijken. Want er staat duidelijk in Johannes 1 vers 8, als wij zeggen dat wij geen zonde hebben, dan misleiden wij onszelf. En is de waarheid niet in ons. En nu kunnen we zeggen dat de zondige handeling op zich geen informatie is. Is het geen dat het waar of niet waar is. Maar het gevolg is wel dat ik onwaarheden ga vertellen. Want als je me nu vraagt van, en dan kom ik dus weer in die leugen, categorie 4. En dat is soms best moeilijk. Want soms hebben we die kleine leugentjes, soms hebben we die grijze gebieden, leugentje best wel. Recentelijk nog werd ik geconfronteerd met zo'n probleem. We verhuizen de Jam Club hier naartoe. En Cedric Burgos, die is bezig met de vergunningsaanvraag. En die zei van, OE heeft alles is goed, behalve een balk aan de voorzijde. Omdat die overspanning groot is, zeggen ze die balk moet verzwaard worden, 2/8, in plaats van 2/4. Of we zouden moeten aantonen dat middels berekeningen dat het sterk genoeg is. Mooi volgens de berekeningen doen. Dus wat zeg ik tegen Cedric? Van, Cedric, geen kan tekenen gewoon, maar ik naar 2/8. Maar werkelijkheid, wordt liever maar dit zo. Maar dat betekent dat ik bezig ben misleidende informatie door te spelen. En dat is niet goed. En bij de voorbereiding van deze boodschap, de Agoïde, heb je gedaan. Dat ik dadelijk je kan afdrapen, dat over waarheid, maar je schrijft in de lijn. Ja? Dat is niet goed. Dus we moeten daaraan werken. Ik moet daar ook aan werken. En er zijn een heleboel gebieden, houden we ons altijd heel netjes aan de verkeersregels. Ja, ik heb vanmorgen naar hier gereden en ik put me aan 50 kilometer. Boy, als slow. Is dat niet? Normaal gesproken, maar we zijn bezig de regels van de overheid te overtreden. Dus het is best moeilijk. Dat snap ik wel. En nu kom ik tot het slot, want ik ben al bijna door mijn tijd heen. We hebben dus vandaag gesproken over informatieuitwisseling. En we hebben het opgesplitst in die 4 categorieën. Maar de take-home message is dat we als christenen ervan uit moeten gaan dat de Bijbel de absolute
autoriteit is, de absolute waarheid. Als we dat niet hebben, dan lassie. Want als dat er niet is, wat is het dan? Dan kan ik op YouTube gaan met iemand die zijn mening heeft over de Bijbel of over iets anders of over whatever theorie. En dan gaan we als de golven van de zee. We moeten ergens een anker hebben om te zeggen van hey, dat is ons vertrekpunt. En jammer genoeg zien we vele christenen die al een heleboel hebben ingeleverd. Ze zijn nog steeds van mening of van de overtuiging dat ze gered zijn door het werk van Jezus Christus. Maar ondanks dat hebben ze toch heel wat zaken ingeleverd. Niet op basis van Bijbelse bevindingen, maar onder druk van wat de seculieren zeggen. Als de seculieren zeggen van hey, dat ding kan nooit zo zijn dat God op aarde in 6000 jaar. Dan kan, denk ik kiezen. Of als ze zeggen die vloed is nooit geweest. De toren van Babel, fabeltje boy. Zo zo'n litori. En als wij als christenen zeggen van hey, wacht eventjes, hey, man, dit is nou, bijede man jongen, man kon ik vallen. En zoveel mensen zeggen hetzelfde, dus weet je wat, ik ga dat ook zeggen. Ik hou nog vast aan Jezus, maar Genesis 1, 2, 3 tot en met 11, toren van Babel, meneer Lucato dat morgen. Want dat is waarschijnlijk, moet ik niet letterlijk nemen. Maar dan heb ik nieuws voor u. Want diezelfde seculieren die zeggen dat de toren van Babel een fabeltje is, die zeggen dat een man niet op water kan lopen. En dat water niet in wijn veranderd kan worden. Wat gaan we dan doen? Gaan we dan ook achter die persoon aan? En dan is de basis van ons geloof wel aan diggelen. Dus laten wij Gods woord AUB aanvaarden als de absolute waarheid. En als er zaken zijn die we niet vanuit het woord direct kunnen weerleggen, want we hebben het over een vaccinatie, we hebben het over een auto, we hebben het over een mobieltje. Laten we dan de geest vragen om ons te leiden, om het onderscheid te kunnen maken wat waarheid is en wat niet. Ik dank u. Dankjewel, broer Perry, voor een hele boeiende uiteenzetting van de waarheid. Grantangi, ik geniet er altijd van wanneer je spreekt. Perry. Ik geniet er altijd van wanneer je spreekt, Grantangi, boy. Heel duidelijk, bemoedigend. Nou, we gaan avondmaal vieren voor de mensen thuis. We gaan eerst de collecte hebben, zodat u thuis u ook kunt klaarmaken. Het brood en wijn of sap. Of thee, om avondmaal met elkaar te vieren. Het heilige zit niet in als het nou sap is, want ook de sap die we gebruiken is zo geconserveerd, dus met een heleboel dingen. Dus het heilige zit niet in de sap of de wijn, maar wel in het idee van deel hebben aan het avondmaal met elkaar. En dan gaan we dus eerst de collecte hebben, en dan het avondmaal, en dan gaan we in groepen praten over wat is waarheid. Oké, mag ik bidden voor de collecte? Vader, wij danken u. Wij danken u, Koning Jezus. U bent de weg, de waarheid en het leven. Wat u zegt is waar, want u bent waar. Wat een genade om te mogen weten dat u opgestaan bent uit de dood. Dat u voor ons wilde sterven, o Vader. Wat een genade. Wat een genade dat u uw woord hebt achtergelaten, dat wij hebben als houvast, als de waarheid, op basis waarvan we zoveel dingen kunnen toetsen in dit leven. Wat een genade is het dat u in ons woont met uw geest en wij zo gemeenschap met u mogen hebben. En dat uw geest met onze geest getuigt dat wij kinderen van u zijn. Wanneer wij ons leven aan u hebben gegeven. Vader, wat een genade is het om te mogen weten dat we eens voor altijd bij u zullen zijn. Waar er geen pijn meer is en geen moeite. Grantangi Masragado. Wij danken u voor de wijze waarop u Perry hebt bijgestaan in de periode van zijn ziekbed. En wij danken u dat hij terug is en dat het goed gaat met hem, Grantangi. Tegelijkertijd bid ik voor
alle zieken ook in onze gemeente, wilt u hen bijstaan? Wilt u kracht geven? Wilt u troost geven? Wilt u genezen? Wilt u laten zien, ook koning Jezus Christus, dat dezelfde geest die u uit de dood heeft doen opstaan en in ons woont, dezelfde kracht heeft, o Vader, om dit lichaam te veranderen. Wij prijzen u. En zoals we met elkaar vandaag avondmaal zullen vieren, een instelling die u ons hebt achtergelaten, als nagelaten, als kinderen van u, om deel te hebben aan wat u voor ons hebt betekend aan het kruis. Tot vergeving van zonde. Vader, als wij zo gemeenschap met u en met elkaar zullen hebben, wij danken u daarvoor. Ook voor de collecte. Wij danken u dat u ons zegent, ook in materiële zin. En sommigen hebben het meer dan anderen. Maar tegelijkertijd de grootste rijkdom is de geestelijke rijkdom. Maar dat neemt niet weg dat het materiële ook wel belangrijk is. En toch zegt u in uw woord, zoek eerst zijn koninkrijk en zijn gerechtigheid. Eerst de heerschappij van God de Vader over ons leven. En dan zorgt u voor alles. En wij danken u voor wat wij kunnen zetten in de collectezak vandaag. Of de mensen via het net giraal overmaken. Zodat het werk door kan gaan om mensen, de waarheid met de mensen te delen. Wij prijzen u, zegen u ons allen en wij danken u daarvoor. Amen. Oké, brothers, met muziek.
Was wij met die nog. Nou, wanneer Jezus Christus met zijn discipelen, zeg maar, de laatste avondmaal zal vieren, dan staat er in Marcus 14, vers 22. Terwijl ze aten, nam hij een brood, sprak het zegengebed uit, brak het brood, deelde het uit en zei: neem hiervan, dit is mijn lichaam. En hij nam een beker, sprak het dankgebed uit en gaf hun de beker en allen dronken eruit. Hij zei tegen hen: dit is mijn bloed, het bloed van het verbond dat voor velen vergoten wordt. Nou, Jezus Christus viert de laatste maaltijd met zijn discipelen. En op een gegeven moment stelt hij het avondmaal in en hij breekt het brood en hij deelt het onder zijn discipelen en hij zegt: neem en eet hiervan, is mijn lichaam. En hij nam de beker en deelde het uit en ze dronken uit de wijn en zei: het bloed dat voor mij. Nou, eerlijk gezegd, en er staat er ook in een andere schrift: doe dit zo dikwijls als gij samenkomt. Wat is nou eigenlijk werkelijk? Wat wil Jezus Christus daarmee bereiken? Waarom moeten we regelmatig toch stilstaan bij het avondmaal en het brood met elkaar delen ter nagedachtenis van hoe hij zijn lichaam heeft gegeven voor ons en zijn bloed voor ons heeft vervloeid? Daarom drinken wij de wijn om stil te staan bij zijn offer. Met andere woorden, elke dag opnieuw mag ik dankbaar zijn voor het offer. En elke keer wanneer ik in de town ben, kan ik terugdenken aan Jezus Christus is voor mij betaald. Is opgestaan uit de dood. Ik mag een overwinnend leven leiden. Met andere woorden, de gedachtenis aan wat hij gedaan heeft op het kruis is een herinnering voor ons steeds weer van de overwinning die we hebben in Jezus Christus. En als wij nu samenkomen en met elkaar stellen, is niet just een ritual. Dat was niet het doel van. Want er zit niets magisch in het brood. Wat wel bijzonder is, dat zijn lichaam zo kapot geslagen is voor ons. Alsof hij de zonden van Armand Morsen had begaan. En alle mensen die ooit hadden geleefd, nu leven en ooit zullen leven.
En dat zijn bloed voor ons gevloeid heeft. En dat wij elke dag opnieuw kunnen zeggen, dank u Jezus. En elke keer dat ik sta voor de confrontatie waar ik wil toegeven aan de zonde, kan ik zeggen, de zonde mag over mij is verbroken. Heer, geef mij kracht om te leven zoals u dat wil. Mogen we met dat in gedachten, wat Jezus voor ons gedaan heeft van het kruis, nu nuttigen van het brood met elkaar. Dat hij zijn lichaam voor ons heeft gegeven. Zullen we dat nu doen? Amen. En dan zijn bloed dat voor ons gevloeid heeft. Eeuwenlang heeft het bloed gevloeid van lammeren voordat Jezus Christus het volmaakte lam zijn bloed zou vloeien. Eens en voor altijd tot vergeving van zonde. Mogen we de nagedachtenis van wat hij voor ons gedaan heeft van het kruis, of vergeving van onze zonden, mogen we het met elkaar nuttigen. Vader, wij danken u. Dank u, dank u, dank u. Ik weet niet wat ik zou moeten doen in het leven zonder u. Maar steeds te mogen weten dat wij veilig zijn bij u. Dat u ons zo verschrikkelijk lief hebt. En dat u ons nooit afstoot. Dat wij geliefd zijn door u, dat wij geaccepteerd zijn, Koning Jezus Christus. En voor altijd een plek hebben bij u. En dat wij mogen zeggen, Abba, Vader, u bent onze God, onze Papa. Grand Tangi Masragado. Halleluja. Amen. Amen. Nou, nu willen we met elkaar in kleine groepen verder gaan praten voor zeg maar 20 minuten over de boodschap van de waarheid. Maar laat me eerst de zegenbeden uitspreken, zodat de mensen die via Facebook volgen en straks niet in groepen zullen zitten, dat zij ook wel de zegen mogen ontvangen. Ik wacht wel even totdat de bekertjes zijn opgehaald. Dank u wel, zusters, voor het helpen met de bediening van het avondmaal. Dank je wel. Ontvangt u de zegenbeden. Mogen de liefde van God de Vader, de genade van de Heer Jezus Christus en de gemeenschap van de Heilige Geest met u zijn. Halleluja. Amen. We hebben het slotlied.